live in, hè? Als we dronken werden toen ik voor Ja. Een praatpaal. Misschien praten. nee hoor. Ja, echt wel. Moet de Oerrock misschien praten. Oh zijn dat nee met rode roos. Ja, die neemt nou weer op. Nee hoor. Ja, dan zijn ze 3 seconden. Oh ja. Maak vandaag in de vrijwilligersstand maar dronken worden. Ja, wat dan? Dat is goed, man. Al de rest. Ja, in de bos. Nu maakt het foto's, ja? Je bent oud. Je wordt. Er zit een camera in. En dan zit daar een camera in? Ja. Zit hier nog een camera in? Er zit echt een camera in. Hoi, ik ben lelijk. Ja, man bij komt. Volgende week. Nee, dat is